Limburg, Europa en mensenrechten zijn sleutelwoord die horen bij de gast van vandaag. Hij wordt geboren in Maastricht, woonde op verschillende plekken in de wereld, maar is inmiddels alweer een tijdje terug in het Limburgse Helder. Behalve diplomaat en Tweede Kamerlid worden van 2007 tot 2010 staatssecretaris van Buitenlandse Zaken. De gast van vandaag is Frans Timmermans, wordt op 6 mei 1961 geboren in Maastricht. Hij is getrouwd met Irene Vermeer en samen hebben ze 4 kinderen: Daphne, Mark, Max en Mare. De voormalig staatssecretaris van Buitenlandse Zaken studeerde Franse letterkunde en Europees recht aan de universiteit. Is fan van Bruce Springsteen en gaat het liefste in Italië op vakantie. Hij kent genieten van hoe de kinderen hem iedere keer weer kunnen verrassen. Hij heeft een hekel aan onverschilligheid en kent niet zonder zijn toesfront. En als we Frans Timmermans echt zouden kennen, zou verwijten dat... Ik heb 1 keer in mijn leven CDA gestemd. Van harte welkom, Frans Timmermans. Is dat de grootste fout in het leven? Nee, het wordt geen fout. Het wordt een voorkeurstem. In dit tijd word ik diplomaat. Ja. En toen werkte ik voor Gerrit Braks, hij was minister van Landbouw. Ja. En gewoon een fantastische relatie met de man. En ik vond ook dat hij een goede idee had. Ja. En bij 1 keer heb ik dus net op de PvdA gestemd, maar op Gerrit Braks. Kijk eens aan. Dat is inderdaad wat jullie zeker niet zullen weten. Wat ze misschien wel zullen weten is dat je zit in Maastricht geboren. Klopt. Uiteindelijk in Heerlen opgegroeid. Gaat dat? Een Maastrichtenaar wat in Helder opgroeit? Als die ouders van Heerlen zijn, dan gaat dat wel. Mijn grootouders waren koelpieten, koempels. En mijn pap kreeg een baan bij de marechaussee op een gegeven moment. Hij zat eerst bij de marine, is naar de marechaussee overgestapt. En de boot geplaatst in Maastricht op de kazerne op de Schranerweg. Ja. Mijn ouders woonden op Sint-Pieter bij Marieke de Vrede in Hoes. Dat was een gepensioneerde kleuterleidster. En daar ben ik de eerste 3-4 jaar van mijn leven met de kleuterleidster opgevoed. Kijk dus eens aan. dat was echt geweldig. En daar heb ik fantastische herinneringen aan, moet ik zeggen. Wat blieft bij van zo'n jonge tijd? Wat me van Maastricht is bijgebleven van dit tijd is de geborgenheid, de zorg op Sint-Pieter. Dat wordt een echte gemeenschap met de buren die ook alles van elkaar woesten en ook met elkaar omgingen. Ja. Dat weet ik nog wel. En natuurlijk de wandelingen met mijn mam, de berenkuil, de maas. De beren nog door nog gaan. Ja. En van een afstand woesten het al, want die stonken en ze weet niet wat. En ja, dat is Maastricht. Dat is het Maastricht van mijn eerste jaar. Op Sint-Pieter wonen, wordt toen ook al een beetje de... Dus eigenlijk de upper class. Nee, burgemeester Keulenstraat wordt een ganz gewone straat. Ja. En bovendien, mijn ouders hadden net het geld. Mijn pap verdiende 325 gulden in de maand als marechaussee. Dus ja, wat koesten ze? Ze koesten bij iemand inwonen, maar ze koesten gaan niet een eigen appartement of huis hebben. Dat was helemaal niet mogelijk. Maar er waren wel de mogelijkheden dat de heer Koes gaat studeren. Ja, dat is wel, maar dat is gelukkig. Dat hebben we ook bereikt in de politiek in dit tijd, dat het niet meer aan die achtergrond loog dat ze koest gewoon studeren, maar aan die talent. En dat is gerade in dit tijd gebeurd, want ja, mijn opa Cor Heines, de mijnwerker in Heerlen, dat is de intelligentste man die ik ooit gezien heb. Maar de mijnwerker, die is op zijn 12e van school gehaald. In Heerlen van de Nutschool, omdat hij moest gaan werken bij de bakker. En de hoofdonderwijzer zag, blijf alsjeblieft op school, laat de jongen heen blijven, want hij kent alles. Dat was onmogelijk. Nee, dat was onmogelijk. Dat moest gelijk aan de slag en werken. Ja, absoluut. Je hebt Franse letterkunde en Europees recht gestudeerd. Wie komt eens op Franse letterkunde, dacht ik? Want dat vind ik wel een bijzondere studie. Ik heb altijd een passie gehad voor literatuur. Op het Bernardines College in Heerlen was een leraar, Pierre Stevens. Ja. Die is inmiddels met pensioen. En een geweldige leraar. En die had een geweldige, fantastische manier van vertellen over literatuur. En hij en nog Eumes, de Nederlands onderwijsschoof, Wim Eurlings, een onk van Camille Eurlings. Die hebben me echt in die literatuur metgenomen. En ja, vanaf dat moment is dat mijn levenspassie geweest. En ik wilde dus echt literatuur gaan studeren en de Franse literatuur. Maar waarom dan speciaal dat Frans? Ja, Nederlandse literatuur. Ja, maar de Franse literatuur vond ik op dat moment het minst interessant.
En de Franse taal ook. Ja. En dat is de reden dat ik het heb gekozen. En daarnever word ik ook natuurlijk... Ik kom uit een arbeidersmilieu, dus studeren deze net voor die plezier. Dat deze aan de slag te kunnen. En met Frans alleen op dat moment wordt het een beetje... Dus heb ik ook rechten gestudeerd. Dat ik in ieder geval een betere basis had. Dat er een basis loog dan. Aan de slag te kennen. Ja. Want Gerard, je hebt met talen, hè? Hoeveel talen spreker tot en met Russisch, diepje Chinees? 7 stuks. Hoe komt dat vandaan? Een beetje aanleg, denk ik. Maar ook in mijn jeugd hebben we veel gereisd. Met een pap Bobby de Marchaussee in Maastricht. Daar worden zien vooruitzichten in het gehoord. Je hebt wrijving met de leiding. En een keer een officier van justitie bekeurd. En dat mocht niet in dit tijd. Zeker niet in Maastricht. Dus de dag ik moet eens ergens anders naartoe. En er is naar buitenlandse zaken gegaan als beveiligingsambtenaar op de ambassade in Parijs. En daar hebben we een paar jaar in Parijs gewoond. En vervolgens is er nog Brussel gegaan. 4 of 6 jaar in Brussel gewoond. Ja. En vervolgens in Italië gewoond, 4 jaar in Rome. En toen zijn mijn ouders gescheiden en is mijn mam nog heerlijk teruggegaan. En zijn weer als mijn broer en ik met mijn mam ook nog heerlijk teruggegaan. Maar overal pikte je talen mee? En dan kreeg de talen met. Engelse school, Franse school, Italiaans uiteraard. En ik heb het geluk gehad de militaire Deens ook Russisch te kunnen leren. Ja. En ja, ik leer het makkelijk. Dat zit erin, ja. Maar toch kies je voor een hele andere carrière. Ik bedoel, je zit heel lang diplomaat geweest. Klopt. En uiteindelijk dan in die politiek niks met talen gedaan. Terwijl dat... Ja, goed. Een diplomaat is in talen spreekt het gewoon een voordeel. Absoluut. Ik heb dat de praktijk ook als staatssecretaris, maar als diplomaat toegepast in Brussel. Als ze eens in zin de taalkens benaderen, maar ze waren voorzichtig met zien dat ze die taal voldoende beheerst. Maar als ze dat kind doen, dan kent ze zoveel voordelen in de onderhandelingen uithouden. Dat vinden mensen zo sympathiek als ze dat kind. Ja. Dat is dus voor een diplomaat is dat handig. Ja. Verbaasde voor politicus ook trouwens. Ja, precies. Want verbaasde u dat de media ineens zoveel ophef maakten over het feit wie geen Engels spreekt? Ja, dat zou, ja, ik weet het. Ik word wel verbaasd op dat moment. Dat wordt geloof ik een bijeenkomst in de Kamer en ik moest het vertellen. En dan wordt in het Engels en dat is opgenomen en vanaf dat moment wordt dat een item, ja. Ja, ik word wel een beetje verbaasd, maar goed. Dat hoort er gewoon bij. Ja. Je zegt het al, je hebt behoorlijk door het plaatsen in Europa gezworven. Ja. Wat is de plaats waar je van zegt van nou, dat land, dat blijft me trekken? Rome is een stad waar ik altijd naar terug wil. Dat heeft te maken ook met de leeftijd dat ik toch gewoond heb. Van mijn 12 tot mijn 15 ongeveer. En dan is het toch erg in ontwikkeling als mens. En ik heb dus een liefdesverhouding met die stad. Ik ben ook natuurlijk fanatiek supporter van Roda JC. Ja. Maar ook van AS Roma nog altijd. Dus dat is het, dat blijft trekken. En natuurlijk Parijs, daar heb ik ook lang gewoond. Dus dat is ook. Maar Rome is mijn tweede toes, laat maar zeggen. Terwijl dat land, ik bedoel, je zit er herverroest, want uw vader kreeg toch een andere baan. Ja. En daar zal ook de zwartste bladzijde over uw geschiedenis zijn geschreven. Klopt. Als we het hebben over misbruik door Amerikaanse priester. Ja. En dan toch blijft dat land voor u dat je zegt van dat trekt me aan, dat is niet het. Ja, dat is ook natuurlijk het verschrikkelijkste gebeurd. En dat blijft ook biedig. Dat is het onderdeel gaan uitmaken van die persoonlijkheid. Dat moest ze ook een plaatsje kunnen geven. Maar tegelijkertijd is het ook de plek waar ik ontdekt heb, wees Frans Timmermans eigenlijk en wat kent eigenlijk. En ook hoe ik heb geleerd met anderen om te gaan, met andere culturen. Ook heb geleerd wat mijn beperkingen zijn en wie dat ze die moest inpassen in de manier hoe ze met andere lui omgeest. Ja, dat is toch ook Rome. En natuurlijk de fantastische cultuur en de fantastische stad. Dus, dat is onderdeel van mijn persoonlijkheid geworden. Ja. Ik heb ooit besloten om daar gewoon openlijk over te praten. Met Joep Dome ook toen, een groot artikel daarover gestangen. Moest ze daar lang over nadenken? Ja. Ja, dat is een gans proces geweest en dat heeft veel te maken met mijn vrouw. We hebben daar toen veel over gehad en ik heb jarenlang ik heb moeilijk in het leven gestangen, een beetje depressief af en toe en ook wel eens agressief en ook en nooit geweten wat dat van komt. En op het moment dat met mijn vrouw dat gesprek aankomt, Joep Dome dat begon met die reeks artikelen en dat wordt alsof ik wakker word.
ik las die artikel en ik dacht van... Verrek, hij zit gaat in wat gaat ook met mij te maken heeft. Wat is dat? En pas op dat moment realiseerde ik me wat met mij gebeurd wordt. En wie dat op mijn persoonlijkheid en op mijn gedrag invloed heeft. Want dat wordt helemaal weggeduwd? Dat zout er niet meer? Ja, dat zout er niet meer. Dat zout er echt niet meer. Ik wist wel dat er gaat gebeurd worden, maar wat wordt het nu precies? En op het moment dat ik... ik weet niet wie ik dat moet verwoorden, maar dat wordt alsof ze een televisie aanzetten. Alsof het beeld op zwart wordt. Ja. En vanwege die artikelen gewoon ineens in een film lopen. Tot in het kleinste detail, de kleur van de kast en de gordijnen en de reuk van de kamer. En alles komt in een klapdruk vanwege die artikelen. En toen heb ik over nagedacht. Want er waren ook, achteraf zijn er ook lugen bij, ook in mijn partij. Die gezegd hebben, daar moesten ze niet over praten, daar moesten ze niet laten zitten. Maar ik voelde een verantwoordelijkheid tegenover andere slachtoffers. Ja. Te laten zien dat ook zijn mijn positie dat metgemaakt kan hebben en dat toch met zijn familie, met zijn vrouw een plaatje aan het kunnen geven. Ja. En op die manier dat ook het kunnen verwerken. En ja, dat openlijk vertellen. En Joep Doom heeft dat fantastisch integer gedaan. Niet sensationeel. Nee. Heel precies. Hij heeft ook zijn best gedaan om de dader te achterhalen. Ja. En dat heeft ook het ganse ingekleurd. En ik moet zeggen, de reacties achteraf, met name van daders, van slachtoffers moet ik zeggen, die worden onvoorstelbaar. Ook mannen van in de 60 en de 70 die me schreven en dan zachten, ik heb het nu eindelijk eens een keer aan mijn vrouw durven vertellen. Dat Geer dat gedaan heb, durf ik dat ook. Zo. En dan kan ze iets af gaan sluiten? Of blijft toch de rest van die leven altijd metspelen? Ja, dat is het god. Als ze litteken has dat niet biedig. Het is alleen de vraag wie dat ze ermee omgeeft. Het niet ontkennen, ik bedoel, dan gaat het zich op een andere manier dwars zitten. Ik wist dus niet wat mij dwars zoot. Maar ik wist wel dat ik me niet lekker vulde en ook niet lekker gedroeg. Ja. En nu ik dat een plaatje heb kunnen geven, is het niet weg. Maar ik weet wat het wordt. Ik weet ook wat het gedaan heeft met mij. Ja. En het is rust. Het is rust in mijn bestaan. Het is niet het wat mijn bestaan nog overhoop houdt. Bewust of onbewust. Ja. Als ik dan het bruggetje maak. Ik vond op YouTube de TEDx in Amsterdam. Daar gaf hier een lezing destijds. Be like Jack Sparrow. Embrace your fears. Kent ze toch het omarm je angsten? Ja, dat heeft ook met mijn persoonlijke ervaring te maken. Maar ik vind het ook breder maatschappelijk. Dat de mens heeft de neiging om als kuddedieren bij gevaar te vluchten. Ja. Weg te lopen. Ja. En er zien van die dingen, daar kunnen ze van weglopen en dan blijven ze ook weg. Maar er zien ook van die dingen. En met name de omwentelingen die veel nu metmaken in de samenleving, mondiaal en in Nederland, kunnen ze het van weglopen. De kunnen ze het ook niet ontkennen. De kunnen ze ook niet zeggen, dat gaat wel vanzelf over. De kunnen ze ook niet zeggen, daar hoeven we niks aan te doen. En dan is mijn ervaring de beste manier is om gans eerlijk, recht toe recht aan, de gevaren en bedreigingen te confronteren. En dan vindt ze manieren om er ook mee te doen en te proberen ze op te lossen. Maar een houding van, nou ja, ik doe of het niet besteedt, ik doe of het er niet is. Ja. En dan gaat het vanzelf over. Dat met dit soort gigantische veranderingen zal dat niet lukken. Ja. Wat ik fascinerend vond, dat je uw lezing destijds zo genoemd had. Ja. Is dat het waar je altijd mee bezig zit om te kijken van wie ken ik andere dingen die we betrekken om het helderder te maken? Want Jack Sparrow, ja, Pirates of the Caribbean, iedereen kent hem natuurlijk. Dat gebeurt onbewust. En ik word aan het zoeken. Precies 18 minuten, dan mocht je niet langer praten. Precies, ja. En ik wil op een manier met jonge lui een relatie liggen in hun denkwereld. En op dat moment wordt dat een gigantisch populaire film. Ja. En ik doe dat dukker met dingen die spelen proberen een verrassend verband te leggen. Waar de lui zeggen, ach ja, daar heb ik op die manier niet tegenaan gekeken. Maar goed, dat is wel een punt. En nog altijd, dat is 2009 is dat opgenomen. Ja. Geer begint er ook over. Wekelijks is er wel een zeumeste dat ziet op YouTube en zegt van, hé, dat vond ik leuk en een leuk verband. Ja, dat is absoluut waar, ja. Je rolde het net al even aan, Roda JC. Ja. Ja, dat is terwijl in Maastricht geboren, denk ik dan. Ja, dat had eigenlijk MVV moeten zijn. Goed, MVV
had gekend, maar ik word gans jong als Veerhoed in Maastricht zijn vertrokken. En ik ben als middelbare scholier teruggekomen in Heerlen. En de vuur al met opa Cor Heines, naar Roda gegaan, jongenstribune. En vanaf het moment dat ik op Bernardines zoot, met andere jongens in de klas, naar Roda. Op Calais nog? Op Calais. Met de Sintelbaan. Op Calais, met de Sintelbaan, onoverdekt. Ja. Gewoon hardship. En vanaf dat moment is Roda blijven plekken bij me. Dick Nanninga, die nu gans krank is, die fantastische golen maakte. Pierre Vermeulen met zijn vuur zaten. René Hofman, dat ook nog een beetje familie van mij. Dus dat vond ik ook geweldig. Kijk eens aan. Dus dat het gouden tijden. En op dit moment, als ze nu zus, ik ben commissaris bij Roda op dit moment. Als ze zus, dat ze in een gans moeilijke situatie zit. Financieel, ook maatschappelijk. Betaald voetbal heeft het lastig. En zeker bij ons in het zuiden. Jonglui van Oud Heerlen en Kerkrot die op de tribune zitten. Die zich gans hebben vereenzelvigd met de regio. Kumpels. Die nemen zich kumpels. Ja. Die hebben de ouders hebben net in de koel gezeten. De grootouders hebben in de koel gezeten. Ja. En toch voelen ze zich verbonden met de erfenis. Ja. Met de identiteit. Ik vind dat gaat dat moeten koesteren. En ik wil ook eerlijk gezegd dat Roda zich weer veel meer afficheert als kumpelclub. De manier waarop Roda moet spelen is immer keihard, immer de vergoon, immer volledige inzet. Ja. Als het kind met prachtig voetbal. Maar het belangrijkste is dat de Luzeen een kumpel de vecht voor een overwinning. Ook als het lastig is. En dat heeft alles te maken met de mentaliteit van de Mijnstreek. Dat heeft alles te maken met de erfenis van de Mijnstreek. We hebben de kardinale fout gemaakt. Naar de Mijnsletingen om dat te willen toedekken. Ja. Om dat groen te willen maken. Ja. Voor je, zoals hier in Genk gedaan is, of in het Duits gedaan is, of in de Borinage gedaan is, voor je die erfenis moeten veren, voor je dat moeten bewaren, voor je moeten laten zien dat ze van een dorp in 50 jaar een grote bruisende stad kunt maken in Limburg. Multicultureel. Mijn grootouders wisten niet wat multicultureel, dat woord kennen ze niet. Maar ze leefden wel in een multiculturele samenleving. Dat bestond net in Nederland. Nergens, alleen in de Mijnstreek. De collega van mijn opa, dat was schiethouwer. Zijn collega komt uit Polen, een andere collega komt uit Slowakije, een andere Slovenië, Italië. En dat ging allemaal bijeen in die koel. En dat was geen enkel probleem. Geen enkel probleem. Ja. Is dan niet gek, ik bedoel, als PvdA die uiteindelijk wel die mijnen hebben gesloten, of zeg ik nog wat niet klopt? Ja, dus de beroemde scène Joop den Uyl die in de stad Schouwburg in Heerlen 66 aankondigt de mijnen gewoon dicht. Ja, de mijnen zijn overal gesloten. Ja. Omdat ze gewoon niet meer rendabel worden. En de overwegingen in dit tijd waren, ze worden net rendabel. Het tweede woord, het leven van de mijnwerker is onmenselijk. Ja. Want we zijn nu natuurlijk wel altijd met de nostalgie bezig. Dat is waar. Maar tegelijkertijd, ik heb gewoon een oom verloren in de mijn. Ja. De jong die wordt 23, 6 weken getrouwd met mijn tante. Rond zo houden de kerstcadeaus onder de boom liggen. Ja. Is hij omgekomen onder in de koel. Ja, dat was ook mijn leven. En ik kan me nog goed herinneren, mijn opa, die koes met het mistig woord. Koest in het binnen blijven zitten, moest hij boete gaan stoppen, want ik kroeg geen loog. Ja. Dus dat was ook de mijn. Ja, precies. Dat is, maar meestal dat nostalgische, dat kun je altijd... Ja, zien natuurlijk. De trots die veerhouden als mijnwerkers. Dat waren arbeiders die verdienden dubbele van wat een andere arbeider verdiende. Met veel risico en gevaar, maar daar worden ze ook trots op. Ja. Zou het voor u zijn geweest? Ik weet het niet. Nog ervan nagedacht? Het zou wel logisch geweest zijn als niet de maatschappelijke ontwikkeling, als ik niet de kans had gehad. Als ik in 1910 geboren zou zijn, of in 1920 of in 1930. Ja. Dan wordt het of te koel, of met veel geluk onderwijzer, als ze veel geluk has. Of met veel geluk priester. Ja. Maar wie worden niks voor hem van mijn achtergrond in Limburg? Dat wordt niet mogelijk. Dus te koel, dat wordt wel een reële optie dan. Ja. Ja. Dus stel dat wordt gebeurd, wat zou je dan gemist hebben? Wat je nu hebt gehad? Als je er eind moet mag pakken en zegt van... Nou, ik ken het voorbeeld van mijn opa ken ik erbij gebroken. Ik heb al gezegd, dat de man was hoog intelligent. Ja. Dat kocht voor mij boeken. Dat vond ik geweldig, want ik word een fanatieke lezer. En ik koest er enorm van geneten, dat ik zo te lezen. En dan zag er immer, ik wou dat echt de kans gehad had. En dan zag ik dat hij dan probeerde ook te lezen, maar dat ging hem te lastig af.
dat zou ik ook gehad hebben. Als ik niet door mensen als Pierre Stevens, door mensen als Pater Roels, door anderen metgenomen zou zijn in mijn ontwikkeling. Dat gaat niet vanzelf. Ja. Je moet niet denken, zoals jullie wel eens denken, jullie het arbeidersmilieu, als die talent hebben, dan komen die vanzelf wel goed. Nee, dat moet ze stimuleren, dat moet ze begeleiden. En met mijn achtergrond, dat kunt niet vanzelf op het gymnasium. Behalve een zoon van een dokter wel, maar ja. met mijn achtergrond, nee, dat gaat niet vanzelf. Dus dan moet ze echt begeleiden, moet het geluk hebben dat ze lui, Chris op school en anderen die zijn, daar zit je in, daar zit je talent in, dat gewoon verkoesteren. Met mij ga je het ook ganz anders kunnen aflopen. Ja. Maar ik heb dat geluk gehad. Je hebt het geluk gehad, ja. Als je vooruit mocht kijken, heb je nog een druim? Want je zegt van, met dat zou je nog wel eens ooit willen. Wat ik geweldig zou vinden, is als we in Limburg de omslag zouden maken en weer aansluiting zouden vinden bij wat Limburg altijd sterk gemaakt heeft. Ja. Dat is dus gemeenschapszin. Dit is in Limburg nu verkruimeld. Dan moeten we opnieuw uitvingen, Ja. de gemeenschapszin. Maar ook de blik naar buiten. De openheid tegenover de rest van de wereld. Die combinatie is, dat wordt het grote succes van de mijnstreek. Allergrote succes. Dat is als ze nu juist bij Venlo bijvoorbeeld. Ja. Dan gaan ze in de komende jaren de containerterminals uitbreiden. Ja. Waarom? Omdat ze een open blik hebben naar de rest van de wereld. Haibert en anderen die de ganse wereld afreizen om Venlo knooppunt te maken. Die gans Europa gebruiken om Venlo knooppunt te maken. Dat betekent dat 5.000, 10.000 Limburgers extra werk kunnen vinden in Venlo. Dat is goud waard. En ik wil daaraan werken dat we dus onze eigenheid koesteren Ja. en opnieuw invullen. Maar niet op een bekrompen, gesloten manier, maar op een open manier. Met zelfvertrouwen. Dus niet zoals Vreuger, een voetballer van Limburg, ongeacht zijn talent, nergens Boete Limburg koest slagen. Ja. En ze nu dus Mark van Bommel, een Limburger, zelfbewust, hij kent overal voetballen en Ja. dat deed het goed. Maartje Pauwme, uit Geleen, wereldster. Dat is het Limburg wat ik hier zou zien. Nou, is het mooi om met af te sluiten. Laten we hopen dat dat allemaal al goed gaat komen. Ik wil je bedanken en wat ik fantastisch vond, we zitten vlak voor de verkiezingen. Maar ik heb hier nog geen verkiezingsretoriek gehoord. Dus wat dat gaat wil ik bedanken dat we in ieder geval een beetje hebben kunnen kijken bij Frans Timmermans is. Dankjewel voor dit gesprek. Merci. En nogthans bedank ik uiteraard ook voor het kijken naar deze eerste aflevering van Hoogstpersoonlijk in het nieuwe seizoen. Volgende week zitten we weer in mijn hangers. Tot volgende week. Dag.